Nou, dan beginnen we maar. Ik wil maar beginnen met de eerste psalm. Het boek van de psalmen had 150 psalmen. En die zijn verdeeld in 4 boeken. En nu zullen we het hebben over de eerste psalm. Nou, het boek van de psalmen, dat heet in het Hebreeuws dat Tehillim. En dat wordt slacht op het prijsjen, het loven van de Heer. Dat is de bedoeling uiteindelijk van dit boek. En dan zullen we ook dat het woord psalm in het Hebreeuws, dat betekent de harpe, of het spelen op een harpe. Dat het weer de bedoeling dat dit gezangen win, die meesten zongen zoen en dan ja, met het spelen van de harpe. En in tweede plek is het zo dat de psalmen binnen vaak gebeden. Een peteer met God. Waar met God oorlijn wordt en praat wordt. En God wordt prijzen voor wat er is en wat er dien had, ook voor u. En God wordt danken voor de zegeningen die er jouwt. En vaak voor de tijd dat er verkeerde dingen of problemen west hebben, dat we dank brengen dat God ons weer verlost had. Maar het kan ook wijzen dat we in het midden van de problemen zitten. Of dat er krijgt iets verschrikkelijks bad is. En dan binnen psalmen ook een manier om naar God te gaan. En zeggen, God, waar binnen jou? Help ons toch. En vaak is het zo dat de koning David, dat hij naar de Heer komt. En dat er een beschuldigt. Of zei van, waar binnen jou nou? Ik reken je op jou. We zullen wel dat ik al binnen de beschuldigingen naar God ha, dat ze komen wel op het goede adres. Als de Heer ons heid is, die ons maken had naar zijn beeld, dan wil er ik zo graag dat we bij hem komen. En al die problemen en kleien voor hem delen. Want dat is het plak. En we moeten blijven betrouwen dat hij ons echt lief had en voor ons zwaartje wil. Nou binnen er een soort wat genres of typen van psalmen die we vinden kennen in dit boek. Er binnen dus lofzangen, dat is duidelijk. Er binnen tanklieden, voor als God ons geholpen had. En er binnen vanzelfs de kleilieden. Maar er binnen ook wysheidspsalmen, die ons wat leren willen over wat God is, of hoe wie leven met God en dat soort dingen. En de eerste psalm, dat is een wysheidgedicht. En daar zullen we het nou over hebben. Dan moeten we eerst bedenken, wat is eens wijsheid? Een chakma in het Hebreeuws. En Don Carson had me erin geholpen en had me lid en zegt, als je nou naar het boek van de spreuken zoekt, dan is een wijsheid, dat is het praktische leven van elke dag. Dat het goed ingaat, het goede leven. Als je succesvol bent. En alles was doch dat bedarret en bedijt. Dat is wijsheid. De wijsheid van het duistere leven. En er worden adviezen jong in spreuken van hoe dat waar is en waar je op letten moet. Maar van de mensen die God kent en die God ziet, is er vanzelfs wetenschap dat voortkomt. Want het is God zelfs die zegen jouwt en die het echt mogelijk maakt om zo te leven. Dat onder die eerste praktische definitie van wat wijsheid is, lijkt nog een diepere, een meer filosofische. Dus juist toch dat alle mensen terug de eeuwen heen, die hebben vragen gesteld van waar binnen wie eens? Waar binnen wie eens als mensen? En hoe binnen wie oors dan het beste? En waar komt dat voort? En vanzelfs ook, waar komen we voort? Is er een God die ons maken had? Of binnen wie het product van een willekeurige evolutie? En de tweede vraag is dan, waar komen we te landen? Wat is er na dit leven? En wat is uiteindelijk het doel en uw toekomst? Dat zijn de kernvragen van het menselijke leven. En als u ons verdiept in de Bijbel, dan jouwt God, die het ons maken had, daar antwoorden op. Zodat we kennen maken wat we binnen en wat God is, waarom we hier binnen en wat we te landen komen. Dat is de ware wijsheid. Nou, de eerste psalm, een wysheidspsalm. Hoe gelukkig is de man die op een rij van de verkeerden net ingaat, op een wij van de zonders net staan blijft,
in de geerzit van de spotters geen zit neemt, maar langst had naar de wet van de Heere, en daarover mimert bij nacht en bij dag. Hij is als een beem, aan wetterstremen planten, die zijn vrucht jouwt op het tiert, dat het green net van verwilget, alles wat er docht bedijt. Sanette verkeerden, o nee, die binnen als tsjêf dat op de wind verwaait. Daarom kunnen de verkeerden het net houden voor het rjocht. De zonders net in de ruimte van de rjochtfeardigen. Want de Heere stiert nooit voor de wij van de rjochtfeardigen, maar de wij van de verkeerden rent der. Ik wil maar in het kwart zeggen in eigen woorden wat je resteert. En dan gaan we later in de oren keren, dan gaan we er wat dieper op in. Maar er zijn dus een aantal observaties, een aantal dingen die we zelfs kennen. In de eerste plaats is het heel duidelijk dat er scheiding gebracht wordt tussen de Minsken. De psalm brengt scheiding tussen Minsken. Er binnen de goeden en er binnen de minnen. En de goeden worden ook genoemd rjochtfeardigen. En de rjochtfeardigen die willen net jaren bij het oren gezelschap, die willen daar net naar jaren en die willen net meedoen met haar spotten. Nee, ze mij graag lezen en zich verdiepen in het woord van de Heer, de wet van God. Maar de oren, die zitten bij te spotten en die worden echt zonders neemt. En dan zegt de psalm dat die mensen die goed binnen en die zich verdiepen willen en mimeren willen over de wet van de Heer, die willen zegenen. Het gaat goed met haar en het bedarret haar goed en het bedijt goed. Maar de oren, daar gaat het net goed mee, want God beschermt haar net. En dan zeggen we dat, ook al begint de psalm met gezegend of gelukkig is de man, uiteindelijk gaat het over twee groepen mensen. Want er is die groep van de spotters en de kweaminsken en er is de groep van de rjochtfeardigen. Die echt bij waar komen. En meien waar de Heere prijzen willen. En uiteindelijk zeggen we dat die goeden, die krijgen Gods bescherming. Maar die oren, die rennen uit op het deer en het verder. Nou, na deze eerste observaties komen een aantal dingen die komen in zin. In de eerste plaats, zo'n proto-meesten zeggen van waarom moet nou die scherpe scheiding maken worden? Is het net zo dat alle mensen wel wat goeds hebben, maar ik wat verkeerds hebben, binnen net alle mensen gelijk? Staat er net in de Bijbel dat we al zonders binnen en dat er net één goed is? Hoe kan het dan dat deze psalm zegt, er binnen goede mensen en er binnen minnen? Dat deugt toch net? Hoe kunnen we dat rijmen maken waar? Dat dan maar we de oren keren wel over hebben, om dat uit te pluizen hoe dat kan. En in tweede plek, wat is die wet van de Heer? Waar gaat het over? Waar doeken die mensen in en waar mimeren ze over? Binnen dat de 10 geboden? Binnen dat de Levitische wetten? Binnen dat de 4 boeken van Mozes, de eerste 4 van de Bijbel? Of is het hele Oude Testament, Tanach? Daar willen we het over hebben. Want wat betekent dat voor mensen hier today? Mensen die God lief hebben en hem zieken, moeten die alsmaar nijpluizen wat de wet zegt, of gaat het over iets anders? Daar moeten we het echt over hebben. Tot de volgende keer. Ik hoop je dat je echt de Bijbel lezen willen en bestuderen willen om daar wijsheid in te vinden. En daar bid ik echt voor. Tot de volgende keer.